Goed, binnen we op een klompenplaats in Nijenhuizen, mijn groep 8 van Sint-Luut-Gerens uit Workum. Want het is tijd voor de Chill Check Challenge! Deze groep is dus goed op Greidevogel Safari. Hey Daniel, wat hast u hier? Nou, het is een soort vlieg. Het lijkt een beetje op een wesp. En we hebben ook nog 2 lieveheersbeestjes en een grote prikmet. Dus die prikken echt? Ja. Jeetje. En wel doet die grutten, die lijken het ook te prikken, of net? Ja, maar als het goed is het een normale vlieg. Het lijkt wel op een wesp, maar ze prikken niet. En dit is dus eten voor de Greidevogels. Ja. Maar we zijn hier net om insecten te zoeken, maar om wormen te vinden. En een soort wormen in de bijen betekent een zonnebijen. Hast je al een beetje een zonnebijen maken? Ja, ik hoop het al. Ik hoop dat we een soort weer vinden. Ja, dat hoop ik. Dus werken we dan heen? Nou, het longen. Het Kom op, longen. jongens. Die kant op? Ja. Oké, nou dan gaan we. Ja, zo weer niet stijgen. Hoppa. Wij willen die wel. Waar is het hoor? Wij zijn onder de vader. Ja, daar is een worm. Hey Auke, wat vinden we nou hier al? Hè? Nou, wij zijn het algemeen heel zo aardig wiermpjes, de rede wiermpjes en de gewone wierms, zeg maar. En ze vind ik wel een soort larven voor de langpootmeer. De melten en de skriers, daar verderop, die pikken ze al hierop. Oh ja, ik Dus zou ze die- daarin. Ja. Dus dat vinden ze lekker. Dus dat is eigenlijk wel voedsel voor de rode vogels. Oké, Auke, ik weet het net helemaal eerlijk in, want het is een eigen groen. Maar wat voor cijfer zoest er nou deze groen? Nou, ik jou het een zoon. Ik ben over het algemeen wel tevreden en ja, de wiermen zitten er toch nog wel in. Ja, Gelukkig. ja, er zit een soort wormen in. Ik geef van 8,5. Nou, dat is nog volle beter, maar Ja. je moet jezelf nooit beoordelen, zeggen ze wel. Ja, dat is wie. Nou, bij deze. Nou, ik ben even naar de score. Hoeveel wormen heb je? 34, nou, dat is hartstikke goed. En je? 57. Zo'n 50 wormen. Oh, dat is echt een heel soort. En je, hoeveel wormen heb je? Zontje wormen. Dat is echt een goede score. En de laatste groep? 28. Nou, Auke, Nou, dik tevreden, hè? ben je toch dik tevreden? Ja. Nou, dat dacht ik. Als ze Hartstikke ze maar mooi. net opbieden. Nee, dat groep als in die wiermensjes Ja. tekst. Nou, dat is een lekker pastaatje tekst. Ja. Hè? Beetje bolognese saus erbij. Heerlijk. Nou, dit weer de Chill Check Challenge. Dit je heel goed met de bijen en ik ben natuurlijk ook heel nieuwsgierig hoe het bij je bijen gaat. Dus lekker ziekje naar die wiermen. Hoi, even zwaaien! Hey! Een soort wiermen daar, ja? Ja, had ik niet verwacht. Nee, kijk nou. Dus als we nou sinds 80 wiermen de fjouwen kon meten. Ja. We gaan een stekel van 100 bij 100. Dus dit is dan 10.000 fjouwen kan meten. En dan keer 80, 800.000 wiermen op een stukje lang. Zoveel? Dat is haast een miljoen. Ja, Haast een miljoen wiermen. dat is niet niks. Nee, daar kunnen skriers lang van eten. Ja. Hè? Ho. Gaan we honger van krijgen, hoor. Ja, dat kan. Zie je nog niet?